Ja. En ik ben hartstikke nieuwsgierig. Wat kan deze mensen nou van jou het We zitten goed in het kader van de zorg. En eigenlijk een van de laatste journalen waar we bedrijven of horen dingen. Want ik ben technisch in het code. Ja, mooi water ben je al. En was toen waren we de bendering. Dit is een halfstoel. Kemmel en wie gewoon in de kader met bent. Door. Ja, Jim, ik wil eruit pakken. Gaat het wel goed? Goeiedag. Goedemorgen. Er loopt de centrale as niet. Dit is Zielsberg door. Ja, maar dit is uw schoolstoel. Oh, sorry. Ja, dat kan ook. Willem. Rijden. Peter, welkom. Hoi, Willem. Welkom. Hey. Welkom in de Zielsberg. Ja, we stien een beetje in twijfel, want Bouke zei, kunnen we wel naar binnen rijden? En toen zei hij, ja, het is elektrisch, het is een rolstoel. Oh ja. Nou, Maar wij hebben ons verheugd op de bezoek naar de Zeeuwensberg. Dat is een hele prachtige gebeurd. ja. Mooi nee ding, het is verbouwd en wie wil nog graag zien hoe het eruit ziet en wat meer al je nog kennen en door. Nou, dat laten Wij we kennen graag die Roel van de Landen, maar dat ligt dus eigenlijk wel een beetje een grote vraag van wie weet het net als Jim u daar nou eenmaal op een te brengen. Kunnen we u dat kwart, duidelijk, helder voor alle onze mensen die het nog net weten die het naar deze film gezet, u vertellen. zien. Dat gaan we doen. Gaan we doen. Jullie zijn van harte welkom. We gaan jullie rondleiden in mooie Zielsberg. Welkom. Dank u wel. Ja. De nieuwe afdeling, helemaal verbouwd radiologie, waar we voor alle diagnostiek mensen snel terecht kunnen. We zitten hier even in een wachtkamer, maar het is maar jou nog. Ja, mijn pols doet nogal zeer. Ik ben vallen met de fiets, dus ik moet even een foto van maken. En dat doe je hier dadelijk. Dat hoop ik al, ja. Zitten jullie heel lang in de wachtkamer dan? Nee, ik zit, je krijgt een 10 minuten. Mevrouw Dijkstra. Nou, mij weer een meisje en dan? Nee, dat ken ik. Mevrouw Dijkstra mag zelf in mij komen. Oké. We zijn ongelooflijk blij en trots dat de mensen ons weer weten te vinden. En we hebben natuurlijk een periode gehad, in begin 2015, een nieuwe start, maar wel met dezelfde dokters, met dezelfde medewerkers. En we zijn heel erg blij dat de mensen ons nu weer weten te vinden. En dat zie je ook inderdaad in de productiegroei. Het gaat heel erg goed met de Zielsberg. Nou, kom maar mee naar binnen. Wat ben de pluspunten eigenlijk van de Zeeuwensberg, zouden we hier nou zetten? Ja, de slogan van Zielsberg is waar zorg een gezicht krijgt. Daar staan wij heel erg voor. Dus mensen zijn geen nummer. Je hebt je eigen dokter, dus het is altijd een bekend gezicht. Dat geeft mensen ook vertrouwen. Gratis parkeren, heel praktisch. Het is overzichtelijk, het is compact. En voor mensen die naar een arts moeten, de wachttijden zijn heel erg kort. Hoe Dus kort? eigenlijk kunnen mensen, als ze bij de huisarts zitten en de huisarts zegt u moet naar een medisch specialist, kan je bijna in alle gevallen dezelfde dag in Dokkum in de Zielsberg terecht. En als je dan één keer hier bent, dan ben je ook snel aan de beurt. Dat is natuurlijk ook belangrijk, dat je niet hier heel lang zit te wachten. Dus dat is de kracht van Zielsberg, gewoon dat je sneller zorg krijgt en dat je ook dan alles wat je nodig hebt, dat je dat in één keer hier kunt halen. Dus er wordt gelijk een foto gemaakt, je krijgt gelijk de uitslag, dus je hoeft niet voor alle onderzoeken steeds maar weer terug te komen. Je blijft 4 weken zitten. Mag niet nat worden, dus moet je even met douchen erom denken. Wij kennen patiënten hier van de plak. Nou, eigenlijk voor alle basiszorg. Dat klinkt een beetje gek, maar in principe voor alle zorg. Wat wij dus doen is de diagnose stellen. Dus voor bijna elke klacht die er is. En eventueel doorverwijzen als het noodzakelijk is. Maar de meeste problemen kunnen wij hier gewoon in de Zielsberg aan. Eén klein deel wat we hier niet doen is echt spoedeisende, levensbedreigende spoedeisende zorg. Doen we hier niet. Daarvoor moet je echt naar een MCL toe in Leeuwarden of naar een UMCG in Groningen. Maar voor de rest van de zorgvraag kun je hier in principe terecht. Als je dan patiënt bent, dan wil je ook eigenlijk zo snel mogelijk door het proces. En dan is het niet dat je hier een halve dag zit te wachten voordat je weer thuis bent. Je bent eigenlijk binnen een uur sta je weer buiten en weet je waar je aan toe bent. Het is drukker, we krijgen hele positieve reacties. De mensen die willen ook graag hier bij ons onder controle blijven. En die snappen ook dat het veel fijner is als je een vaste specialist hebt, vaste verpleegkundigen, niet steeds andere mensen, niet weer iemand in opleiding, maar gewoon allemaal dezelfde mensen die heel erg betrokken bij je blijven.
Inmiddels werken in Sionsberg ongeveer 120 mensen weer die ook in de oude Sionsberg werkzaam waren. En die met elkaar vormen wij natuurlijk de Sionsberg. En dat gaat van dokter tot de schoonmaker. Iedereen draagt hierbij aan het gezicht van Sionsberg. En dat bespreken we ook heel vaak met de medewerkers, dat het heel belangrijk is. Want ja, een goede dokter is net zo belangrijk als een schoon toilet. Hè? Dus in principe zei het gewoon van, het spiegelt gewoon het vertrouwen al. Ja, en dat vinden wij heel fijn en we merken gewoon aan de medewerkerstevredenheid, want dat kun je ook meten, dat mensen gewoon heel erg blij zijn, ook heel trots zijn, net als denk ik de omgeving van Sionsberg, dat we hier weer zijn, dat we die zorg kunnen leveren waar we zo goed in zijn. Wat verneem je van die persoonlijke band met de bevolking? Nou, de contacten. Wij spreken de mensen. We wonen ook allemaal hier in de omgeving. We zijn ook betrokken, zeg maar. En mensen kennen ons ook wel. Het is ook heel makkelijk benaderbaar. Dus je kunt ook zo bellen en je hebt ons aan de lijn als specialisten. We verstoppen ons niet achter grote telefoon-callcenters en assistenten, et cetera. En dat is wel heel belangrijk, denk ik. Dat je makkelijk toegang krijgt tot de specialist en ook de verpleegkundige die je wil spreken. En Marije, wat is nou de grote wens nog? Wat wil je hem nog graag leren? Ja, nou ja, goed, wat we nu hebben neergezet in 1,5 jaar is natuurlijk al heel bijzonder. Alle specialismen zijn vertegenwoordigd. En sommige specialismen zijn bijvoorbeeld 3 dagen in de week. Het liefst zouden we alle dagen van de week, alle specialismen die we nu hebben, aan willen bieden. En dat doen we nu eigenlijk. We hebben, wat Peter ook heeft aangegeven, wij gaan mee met de zorgvraag. Dus wij gaan uit van de patiënt. Dus als er bijvoorbeeld de wachttijd oploopt, openen we een extra spreekuur. Er zijn natuurlijk wensen en dat is ook uitgekomen uit de Sionsbergdag, begin januari 2015. Bijvoorbeeld wat we heel graag willen is de OK's weer open doen voor dag-OK. Dat mensen voor kleine ingrepen hier ook de behandeling kunnen ondergaan. Wat we ook graag willen, dat we de huisartsen ook na 5 uur ondersteunen. Zodat iemand die om 4:15 struikelt, de mevrouw die met de pols ook na 4:15 of na 5 uur een fotootje kan maken en dat mevrouw niet naar Leeuwarden toe hoeft. En wat maakt het werk in de regio Dokkum en deze organisatie zo mooi? Ja, is er een leuke omgeving om te werken dan in het noorden van Nederland? Ik dacht het bijna niet. Nee, maar het is de locatie is natuurlijk prachtig. Ik bedoel, Noorden van Lente vind ik de mooiste plek om te werken. Ik vind heel veel mensen die ervoor kiezen hier. Maar voor de rest is het ook, omdat het een kleinschalige organisatie is, kunnen we ook elkaar makkelijk over aanspreken. We kennen elkaar heel goed. Het is gewoon echt heel fijn en de sfeer is echt heel goed tussen de mensen. En een stukje echt iets bijzonders. Komt dat hier op termijn ook weer? Nou, op termijn. Op dit moment zijn we al bezig met Hartwacht. Dat is een nieuw project van Cardiologiecentra Nederland, waarbij patiënten op afstand worden gemonitord. Dat centrum vindt hier plaats. En dat betekent ook voor de werkgelegenheid van de regio dat ook Sionsberg daarin een belangrijke rol speelt om die werkgelegenheid op niveau te houden. En op 1 oktober is Sionsberg ook aanwezig bij Vooruit Oor As met de handel. Wat is dan je boodschap? Blijf vooral komen. Heb vertrouwen in ons. Wij hebben vertrouwen in de omgeving. Wij blijven gewoon jullie zorg leveren en ons uitstekende best daarvoor. En blijf vertrouwen houden in de Sionsberg. En als we dan een beetje samenvattend zeggen, dan is de Sionsberg ook klaar voor het takken van Noord-Oost-Friesland? Absoluut. We hebben ook met de zorgvraag die we nu zien, hebben we de zekerheid dat we ook naar de toekomst toe een voorziening kunnen neerzetten die voor de regio Noordoost-Friesland ook zal blijven bestaan. Daar zijn we heilig van overtuigd. Ja, dat kan net mis eigenlijk. Dit jet bij onze regio, bij Noordoost-Friesland. Hier om de Oh, dat is een heel laatste.
Goeiedag. Goedemiddag. Die bibbert onder de letterkamer, die kamer van mevrouw Brouw. Mevrouw Brouwer. Nou, daar komt ze direct om aan rennen. Oh, hartstikke mooi. Nou, ja. Sorry, nou is al even bouwen. Maar van harte welkom bij Bennemerstaat. Fijn dat jullie er bent. Ik ben Willem. Joke Brouwer. Ik ben een keer omring van onze beroemde karren. Ja. Prachtig entourage. Het zijn misschien een mooie tuin al, maar is die verbinding niks zo mooi? Het is hier van binnen prachtig. Dat wil we graag zien dan. Dat zullen we even zien weten. We zijn hier te gast in Bennemerstaat, in Hurdergeriep. Wat is Bennemerstaat? Bennemerstaat is een huis waar wij verpleeghuiszorg leveren onder mensen. En daarnaast hebben wij oorleunwenningen. En wij zijn een onderdeel van Noorderbreedte, Grutter geheel. En wij proberen mensen die op leeftijd binnen en thuis net meer het zelfstandig wenje kennen, om die te ondersteunen bij de laatste fase in hun leven en daar wat moois van te maken nog. Ik denk dat wij uniek binnen omdat wij specialiseren in verpleeghuiszorg. Maar ook omdat wij volle activiteiten, een protte activiteiten aanbieden. En er is hier een protte dividatie. En wij vinden het heel belangrijk dat mensen wenjen in een veilige, vertrouwde omgeving waar mensen zich thuis voelen. En daarom hebben we het inrichten met oude meubels die herkenbaar binnen voor mensen en waar ze zich gewoon prettig in voelen. En dat is heel belangrijk als je op die leeftijd bent. En de invulling van de dag zit er centraal. Is er genoeg activiteiten te doen? Nou, dat is echt bij ons volop aanwezig. En vooral in het gedeelte van mensen die meer lichamelijke problemen hebben. Dan hebben we dagelijks activiteiten. Er ben ik dominees die vrijwillig hier kerkdiensten horen nog. Het is activiteit op het gebied van beweging, van muziek. En bij kleinschalig wenjen, bij mensen wenjen met geheugenproblemen, ben we meer richt op de normale dag, de huiselijke dingen. Op een rustige manier gewoon er nog een prettige dag van te maken. Maar er is een protte dividatie, zeggen ze de bewoners altijd. En Bennemerstaat zit hemelsbreed, maar in Lietseindje van de centrale as. Libbert het wat onder de bewoners en personeel? Nou, het libbert een protte onder de bewoners. Met name de bewoners met scootmobiels. Want toen de verhoring kwam van het viaduct wat hier weer. Toen weer het probleem, hoe gaan we met het scootmobiel over de dik? Nou, toen hadden ze vanuit de centrale as cursussen doen aan de bewoners van hoe ze met het scootmobiel over de dik kennen. Dus daardoor is een wereld weer verbreed. Nou, en vervolgens is het zo dat de dik, de Rijksstraatweg, die hier voordeel gaat, die wordt een stuk rustiger. Waardoor het een stuk veiliger wordt voor de bewoners. En we weer meer een verbinding maken kennen met het dorp. Hier kunnen we eten tussen de media. Ja. En je mag ik wil even mooi eten. Ik heb even proeven hoe dat hier is. Ja, nee. En kun je met een paar mensen praten. Nou, dat ligt me heel goed. Vind ik wel lekker. Ja? En wat zou de centrale as je als Bennemerstaat concreet opleveren? Veiligheid. De dik wordt een stuk veiliger. Wij toch bewoners die nou net de dik doordoren of familieleden gewoon volle meer mogelijkheden hebben om naar het dorp te gaan. En mensen uit het dorp heen. En voor medewerkers is het natuurlijk prachtig dat je sneller op je werk komen kennen. Omdat je net meer terug burgen hoeven of op een andere manier. Dus de bereikbaarheid is een stuk vergroten daar toch. Annek. Oh, hey. Pauke. Ja, daar is lang alleen actief. Ja, ja. Oké. En zit je hier al lang? Ik zit hier zo aan hier ongeveer. En hoe bevalt het? Prima. Ja? Ja, je moet direct komen. Dan mag je nog een maar watje, hè? Ja. Nou, als het z'n vier is, waar wit. Ja. Nou. En waarom dacht je eens mij onder fruit over de as maar de handel op 1 oktober? Nou, wij willen natuurlijk heel graag zien laten waar Bennemer voor staat of voor stiert. En wij ben ik een ondernemer in deze gemeente. En daar willen we graag wat over zien laten bij mensen. En we zullen op die dag iets vertellen over het levensverhaal. Een van de dingen die wij heel belangrijk vinden voor mensen die hier komen, dat ze zich thuis voelen. En dan moet je goed de geschiedenis van mensen weten en het levensverhaal. Nou, en daar gaan wij ons, zeg maar, op taal lezen op die dag en daar vertellen we mensen wat over. En over Bennemerstaat zelf. Nou, gewoonlijk ben we weer een beetje aan de letterkant. We zitten in een activiteitenzaal hier. Hij is leeg. Ja, maar wat zoeken we hier als verschillen? We zoeken bij de breiklub zien. Hè?
Ja. En die mensen die ben je nog niet meer, maar volgens mij hebben we wel wat in beeld wat die bereiden die blommetjes die ze maken. Ja, en die dat is wel heel mooi. Hè? Ja. Maar eigenlijk alles wat ze hier voor die mensen doen, de activiteiten en hoe ze hier waaien, wel, ik vond het gewoon hartstikke mooi met te zien. Ja, het weer meer dan een motorwerk om je sap tegen bij de centraleas hier bij een bestaat te zien. Nou, en dan Dokkum hebben we de Sionsberg. Nou, en daar hebben we zien wat voor mogelijkheden naar daar al hier naar binnen. En hoeveel apparatuur het ja Willem, dat zag er nog heel goed uit. Ja, de Sionsberg Dokkum, en we hadden van die man jaren kent, 94% van alle zwart die de mensen hebben, maar de kerst daar ja. Ja, eigenlijk een gezondheidscentrum, hè? Ja. Het weer geweldig om te zien. We zijn blij dat we dit zien laten mochten. En wij willen graag afscheid van je nemen, want dit wie een van de laatste echte journaals. Want al de laatste journaal is een beetje oors. Nee, dan willen we net als informatie aan voor 1 oktober. Ik hoor zeggen ontjen en Willem. Je maakt maar even een beetje stress. Ik smit even. Ja? Een fjouwer. Nee, geen 6. Ja, ik ga maar doen. En dat wordt een eeuwigheid. Hoe doe je het al? Dat weet ik nog net. Dat is niet door. Ik wil het sneusje niet doen, doe maar. Ja, ik ga het net aan zij gooien. En zij. Ik zat laatst in de street. Ja. En zeide mij nog een keer. Nog een 3. En een 2.